De Roemeense wethouder Gerard Eyff is naar Zweden geweest om daar een aantal verkeersprojecten te bekijken. De Zweden zijn namelijk ver gevorderd om het autoverkeer steeds verder terug te dringen. Of Gerard Eyff daar iets van opgestoken heeft, zien we in de volgende rapportage. Kermis in de stad en dan ook nog een Duitse feestdag. Donderdag was het bijna onmogelijk om nog een parkeerplaats te vinden in de stad. En dan te bedenken dat de komende jaren er nog veel parkeerplaatsen kan verdwijnen, zoals de parkeerplaatsen aan de linkerkant van de singels. Voor bewoners van de binnenstad zal het steeds lastiger worden om meer als één auto te bezitten. Meneer, hoeveel auto's heb je hier? Ene. En is dat zat voor een goeshaai? Ja, dat is meer dan zat. Ja. Nee, we doen alles tevoren met de fiets, dus eigenlijk is er nog één auto te veel. Mevrouw, hoeveel auto's heb je hier thuis? Ene. Is dat ook genoeg? Ja, soms niet. Soms dan is er nog te weinig. Maar. En dan maar fijn met de fiets. Ja. Dankjewel. Jo, haaien. Nu nog wordt er rekening gehouden dat een gezin van 2 volwassenen ook 2 auto's voor de deur heeft. Dat gaat in de toekomst misschien wel eens veranderen. Wel als het aan wethouder Gerard Eyff ligt. Hij zorgt dat men in Zweden al volop bezig is met het terugdringen van het autoverkeer in het stedelijke gebied. We zijn in Kopenhagen begonnen. Zondagmiddag zijn we daar aangekomen. Daarna naar Malmö en daarna naar Göteborg. En steeds ontvangen door het gemeentebestuur en de ambtenaren en ook nog met allerlei particuliere organisaties gesproken. Wij zijn partner in een groot project wat over duurzame mobiliteit gaat. Dus hoe krijgen we dat we wat minder afhankelijk zijn van de auto. En in dat kader zijn wij daar op studiereis geweest. En daar ging het met name over de stedelijke ontwikkeling in met name Malmö en Göteborg en de relatie tot de mobiliteit. We hebben heel veel opgestoken. In Malmö waren het hele praktische oplossingen hoe je kon zorgen dat mensen wat meer met de fiets naar het werk gaan dan met de auto. Maar ook in Gothenburg hele grote stedelijke ontwikkeling die daar plaatsvindt aan de andere zijde van het water. Waar een oude haven wordt omgebouwd tot een heel mooi groot woongebied. En hoe je zorgt dat je minder parkeerplaatsen bij die woningen nodig hebt. En tegelijkertijd toch zorgt dat de mensen heel mobiel zijn. Ja, zijn er dingen die één op één zo toepassen in Remond? Nou, wat heel interessant is dat ze daar in die nieuwe wijken in Gothenburg de parkeernorm bij de woningen verlaagd hebben tot 0,7 parkeerplaats per woning. En hier zitten we op 1,6 of 2,1 zelfs tegenwoordig in grotere projecten. Dus fors verlaagd hebben, maar tegelijkertijd de mensen meteen vanaf de allereerste dag via de projectontwikkelaar een abonnement gegeven hebben op Greenwheels, of ja, de tegenhanger van Greenwheels in Zweden. Zodat mensen gewend zijn om met een auto te delen met anderen, waardoor je dus veel minder parkeerplaatsen nodig hebt. En als je dat even grofweg uitrekent, is het heel interessant om op die manier dat geld dat je uitspaart bij die parkeerplaatsen te gebruiken voor het abonnement de eerste 5 jaar.